Zo Wouter, toen had het publiek in Burgum een zinnig stuk beloofd. Maar ik heb dat wel weer maar uitzien. Een zinnig? Nee, zoals het er nu uitziet is het niet zo zonnig meer buiten nu op het ogenblik. Nee. Dit is de K-route miljoen reportages oer. Het iepe losspul van Burgum, oer pizzabakkers en meer waar. Een fietsroute langs schilderijen van oude patroonhilligen in een modern joske. En de drie gebroeders, iepe loftheater aan de rongen van de Snitser Mar, trok de ege van snitser Joop Doevendans. Het is nou mooi waar, maar wat het er simmer een skoft op een wachtje litten. Wat dat onbelangrijk een minnenstart van het iepenlofspullen seizoen. In deze kaartroute hebben we twee iepenlofspullen, die van Snits en van Burgum. Een prachtig fenomeen, theater boeten door. Alleen als het waar net mooi wordt, dan wordt het gauw oors. Passie of pasta is een tragicomisch stuk over een traditionele Italiaanse familie van pastamakkers. De twee zwanen in het gezin hebben een groot geheim en dwarren dat net aan haar familie te vertellen. En dat zorgt voor de nodige dilemma's en spannings. Zo Wouter, toen had het publiek in Burgum een zinnig stuk beloofd. Maar ik heb dat wel weer maar uitzien. Een zinnig? Nee, zoals het er nu uitziet is het niet zo zonnig meer buiten nu op het ogenblik. Nee. En ja, we waren net inderdaad bezig met het overleg. En toen, de buienradar was niet helemaal helder, maar toen regende het eigenlijk hier nog niet. Maar ik merk nu, we zijn nu een uurtje later en nu begint de regen dus gewoon veel meer te komen. En de vraag is natuurlijk, gaat dit nu de hele tijd zo door? Nou, dit weer, zoals het nu regent, is gewoon te hard. Het is niet echt dat het nou met bakken naar beneden komt, maar het is ook geen miseren meer. En als je daar gewoon een tijd lang in speelt, nou, de kleding wordt natuurlijk hard nat, heel nat. Maar ook het podium natuurlijk, dat loopt op een gegeven moment vol, wordt glad. Dus het is, nou ja, voor het publiek die daar moeten zitten, lijkt me ook geen pretje als je de hele tijd in zo'n zeikerige... Koud is het zo, maar dat was het van de week al. Ja, maar dan met die regen Kijk, en die wind. als het droog is, dan... Luister, ik stel voor dat we nu toch besluiten om door te gaan. In het ergste geval kunnen we ook gewoon bij aanvang voorstelling op het podium gaan met de handmicrofoon en zeggen mensen, deze omstandigheden, we hebben echt tot het laatste moment. En weet je, en er zijn er 100 man zeg maar vanavond. Maar mensen zijn Die komen ook niet uren ver gereisd of zo. Dus of zijn al op die gaan onderweg. dan weg. Precies. Ja. Dus laten we het maar zo doen. In het uiterste geval kunnen we om 8:45 nog besluiten van jongens, ik ga met de handheld het podium op en sluiten het alsnog. Maar als het dan echt droog Het enige jammer is dat de spelers dan al bij helemaal natuurlijk klaar zijn en gesminkt, dat snap ik. Maar ik zal gewoon beginnen. Ja. Echt, ja, bedoel. Ja? Dat is wel heel bijzonder, want het gaat natuurlijk onder andere over een familie waar in ieder geval de twee zonen, de 3 kinderen die ze hebben, dus 2 zonen en een dochter, waarvan de 2 zonen allebei op mannen vallen. Dus dat was wel, ik denk, oh, dat is wel aardig. En ook hoe die vader daar een ontzettend drama van maakt. Ik bedoel, die maakt van zijn leven een hel, omdat hij niet accepteert dat de wereld verandert en dat dingen anders zijn dan hij wil. Dus hij maakt van zijn leven zo'n drama. Nou ja, dat is op zich zowel tragicomisch als soms ook heel hilarisch. Oma, de Beppe, die zegt op een gegeven moment, als je altijd doet wat een ander wil, dan heeft je leven geen zin. Dus dat is wat mij betreft het thema van het stuk. En daar gaat het eigenlijk ook over. En dat heeft natuurlijk met homoseksualiteit te maken, maar niet alleen. Ik bedoel, er zijn meer mensen die daar ongelukkig zitten te doen, of die een ervaring hebben waardoor ze toch iets anders hadden dan wat ze wilden. Maar goed, die zoeken daar ook een uitweg voor. En dat gaat altijd... Word jezelf en dat gaat met vallen en opstaan. Maar dat heeft ook te maken met, oké, ik kies nu voor mezelf en ik ga ervoor. Nou ja, ik denk het thema heeft natuurlijk ook met mij te maken. Dus in die zin, dat vond ik wel bijzonder. Dat
mijn eigen persoonlijke situatie is ook dat ik natuurlijk ook homoseksueel ben en dat mijn vader dat absoluut niet accepteerde. Dus in die zin is dat vergelijkbaar. En door de tijd heen, ja god, dan moet je toch je eigen leven vormgeven. En dan kan iedereen van alles vinden. En dat is natuurlijk ook het thema van het stuk. Wil ik mezelf zijn of doe ik wat een ander wil? Ondertussen is het water net beter op worden. Dus buien raden er maar weer bij. Wat telefoontjes plegen. Kan je iets zeggen over de intensiteit van dat buienfront wat over ons heen komt? Want dat is een beetje het... En het bestuur nog maar eens om tafel. Ik heb nu om 8:30 van een bericht gekregen dat de achterkant van het regengebied nu 100 kilometer oostelijk van Groningen ligt. De vaart richting Friesland gaat er wat uit. Er blijft dus ook na 21:15 nog wel een uurtje licht regenen of motregen. Als uit neerslag in de avond de vaart eruit gaat, gaat hij er altijd langzamer uit. Dus mag je verwachten, ja jongens, 10:30, 11 uur, blijft het gewoon regenen. Mag ik even jullie aller aandacht? Ja. Het is een hele spannende avond. Ik doe het open. We hebben 9:50 met de meteo contact gehad. En op basis van de inzichten van dat moment leek het erop dat tussen 9 en 9:30 dat front zo ver voorbij zou zijn dat het droog zou worden. We hebben als bestuur daar net ook over overlegd, ook in samenspraak met Wouter. En we hebben besloten vanavond niet te spelen. Sorry voor iedereen die al zo mooi in de kleren staat, maar het is voor jullie niet fijn, maar het is ook voor mensen die, jullie bewegen dan nog een beetje, maar voor mensen die straks uren in het theater stil moeten zitten, in de regen en in de kou, dus met name die temperatuur, was het 18 graden geweest, geen enkel probleem hoor, heb ik ook wel eens in Jork meegemaakt. No problem, maar we gaan het niet doen. Tikken, geen iepen losspul in Burgum. En dus ik net bij jou op televisie. Maar misschien ben je nog wel nieuwsgierig geworden naar het stik. In dat geval is passie of pasta moortjoen, sneutjoen en naaiwieken nog te zien. Als het ware talit. Nou, hopelijk is het komende weekend wat beter waar. En als dat ze is, dan zou je wel eens even op een fiets springen kennen en bij een Pirade Frieske Tjerkendel. Want in de tjerken van Duinem, Boksem, Blessem, Luus, Baat, Jesterlittens en Weesem hingen schilderijen van Giovanni d'Alessi. Hij zit erop een takkunster van het jaar 2013 en hij maakt van deze tjerken, of eigenlijk van de patroonheiligen van deze tjerken, nieuwe schilderijen. En Frieske dichters die maken daar gedichten bij. Klazine Hofstee, dochtverslag. Ik ben een vader met een zoon aan het schilderen. En aan de ene kant is dat een herinnering aan de manier waarop ik met mijn hals van mijn eigen vader zat. Maar dat zie ik natuurlijk terug in de manier waarop mijn kinderen op mijn nek zitten. En tegelijkertijd is het natuurlijk ook een soort van traditie van Christoffel. Christoffel bracht mensen over de rivier. Op een dag moest hij een kind overzetten en het kind was zo zwaar als de hele wereld, de last. En bij overzetten bleek het dus Christus te zijn, die hij op zijn schouders had. Dus eigenlijk figuurlijk zeg maar, de last van de hele aarde met zich droeg. Ik heb een van de patroonheiligen die ik geschilderd heb voor de 7 kerken, is Gertrudis van Nijvel. Dit is Sint Gertrudis. Gertrudis van Nijvel heet ze officieel. Ze komt in de Gertrudiskerk te hangen. Maar wat mij fascineerde is dat ze op oud werk wordt ze afgebeeld met ratten en muizen. En vaak zie je onder haar kleding een bult zitten in de vorm van een rat of een muis of op haar staf. En dat komt eigenlijk omdat zij de beschermheilige is voor overleden zielen.
die overleden zielen die werden verbeeld door ratten en muizen. Zij is dan ook eigenlijk een soort van Christoffel. Net als Christoffel je hielp met overzetten, is zij, zeg maar, symbolisch zet zij je over van leven naar de dood. Ik ben een eigentijdse kunstenaar en ik heb persoonlijk geen behoefte, zeg maar, om heilige beelden te creëren. En ik vind het verhaal van Christus vooral mooi als persoon of als mens. En zo vind ik ook de verhalen van dit waren natuurlijk gewone mensen. Want wat is een heilige? Gewone mensen met bijzondere verhalen. En door die bijzondere verhalen weer terug te brengen naar gewone mensen, dat vind ik prachtig. Het leek me zo mooi om iets te maken wat bij die kerk hoorde. En vroeger, heel lang geleden, had je iconen en dat waren de enige afbeeldingen. En die moest je dan gaan bezoeken. Je kon niet op internet of in een boek wat zoeken, je moest er echt naartoe. En die pelgrimage of die reis er naartoe bepaalde de lading en de manier waarop je er naar keek. En het leek me zo mooi als je nou speciaal een werk had voor een kerk en dat je er daarheen moest en niet geweest is niet gezien. Want ook als je het digitaal ziet, dan is het een hele andere ervaring. En zo kwam ik op het idee om de patroonheiligen van die kerk. En die patroonheiligen hebben ook in het alledaagse leven een hele belangrijke rol gehad. Daar wilde ik iets mee doen. Alledaags naar voren halen en daar een schilderij mee maken. Nou, ik denk zo. Ja. Wat voor doek is dit? Dit is Maria, voor u komt in de Mariakerk. En dat is een moeder met kind dus. En een Madonna. En ik herinner me nog toen... ik zag het bij mijn eigen vrouw, de rust zeg maar, waarin zij een van onze kinderen voedde. En de naar binnen gekeerde blik zeg maar, en toch bezig zijn met dat kind. En de rust van dat kind. Ik dacht van ja, dat zit zo dichtbij bij wat ik bij de traditionele Madonna's zie. Waarin je ook ziet dat Maria wordt afgebeeld met een soort wetenschap dat ze Christus in haar handen heeft. En dat het kind een leven te gaan heeft. En de rust van Christus op dat moment. Tenminste bij mooie Madonna's, dat fascineert me. Hemelsblauw. Moedermelk verwelkt niet als een roos, maar laat zijn sporen na in groei. Groei van een kind, van de wind, van ons brood en van de dood. Groei van een stevige, hemelsblauwe band tussen moeder en zoon. Zij die hem voedt, samen met haar zachte toon en hem liefkoost. Een moeder, de grootste troost van een kind. Als zij naar haar kind in haar armen kijkt, is zij alles, behalve blind. Nou ja, vooral, dit is natuurlijk perfect te zien de band tussen moeder en kind. Dus ja, daar heb ik eigenlijk mijn inspiratie vandaan gehaald. Wat vind je ervan dat zij een gedicht bij jouw schilderij heeft gemaakt? Nou, buiten het feit dat ik ontzettend vereerd ben dat iemand zich wil laten inspireren door mijn schilderij. Ik vind het echt heel mooi. Het is een extra laag, een extra verdieping. En door de ogen van een andere kunst, het schrijven. Echt een toevoeging. Heel mooi. En dan nou is het tweede Ieperlos spul. Dat speelt hem al aan de ronen van de Snitser Mar. De drie gebroeders. Het is eigenlijk het jubileumstuk bij de viering van 100 jaar Snekerpan, het Snekerscootje. Komende vrijdag gaat het in première, maar de K-route die zich al eerder met Snitser en oud-bestuurslid van de Snekerpan, Joop Doevendans, naar het stik. Inwording. De 84-jarige Joop Doevendans het meer dan 30 jaar bestuurslid west van de Snekerpan en van de SKS. Elke jaar mooi hem graag, nog altijd. Voordat we hem mooi nemen naar de repetitie, kunnen we eerst naar een Lietse foto-expositie in de Wetterpoorten. Hier. Dit is de Snekerpan, het staat er al op.
En die wordt ontvangen, want we krijgen daar een nieuw tuig. En het was een van de eerste intochten in Sneek van kampioen. Dat wordt veel in Sneek gedaan. En dat is ook de verbinding met de gemeenschappen. Wat vind jou nou zo mooi aan het scootjesiel? Het is als die scootje, als die met zijn broerskop door de golven vliegt. En dat is mooi, jongen. Johan 200. 27,50. 28. Geluk. En dan moeten we nou afwachten hoe die jongen reageert, die dikke betogen. Nou, kijk. Als Toon nou met Aaltje trouwt, dan leen ik tijd de centen voor het skip en dan ben je beide onder de pan. Oh. Het stik gaat over het hudde skippersbesteen in 1913, de wedstrijdschilderij en de Sneker Pancommissie. In de tijd dat Doevendans ik in het bestuur ziet. Zullen we even douchen, Silvio? Nee. Ja, maar je gaat gewoon douchen, hè? Even douchen, Silvio. Oh, ik dacht dat je met me douchen moet. Nee, douchen! Ja. Dat is het. Mijn pa en Beppe, ik ben ook een skippervrouw. En mijn moeder is geboren op het scootje. Maar als zie je die armoede, wat hij dus zei, en wat zo moeilijk te verkrijgen was. Want vader zei met een skip vol stront naar de tuin. En, nou. Wat wie het wichtigste wat je van Doevendans ziet, haha? De sfeer die er in de jaren 50 weer, dat weer eigenlijk het belangrijkste wat ik jaren van Doevendans. De sfeer van jongens die het in een tijd dat er eigenlijk niks weer bezochten om wat van de groente te tillen, van een eigen lol. En ik om wat leven in de stad te brengen. Nou ja, en daar is van alles bedoeld. Dat we zit een heel ploeg om die van de werf in en Doevendans jaren er ik bij. Ja, die van alles en nog wat bezochten om zijn stad te leven te brengen. Bouke Oldenhof heeft het script maken van het stik, maar help van verhalen van Joop Doevendans. Aan de ene kant is het natuurlijk het verhaal van de jarmoeder van de scootjes doet ze krek Boudwaarden en dat soort dingen. Het is het verhaal van het begin van het scootjesiel, dat er misschien wel 4 zielen zijn. Het is het verhaal van de behoorlijk topsport die het op dit moment is. En wat het meer skippelijk of zo, ik denk dat is wel het mooie eraan, vind ik dat het op een bepaalde wijze gaat het haast over de vergankelijkheid van het leven. Wij hebben een heel mooi programma vanavond. Oh ja, ik ben me vanzelf maar even voorstellen. Ik ben Dickie van der Werf, maar dat weet je natuurlijk al. Wij hebben een mooi programma, jongens, en het hoogtepunt vanavond is... Dickie van der Werf, een legendarisch figuur in Snits en heeft een grote rol spelen bij het scootjesielen. Hij heeft een belangrijke rol in het stik, maar ik Doevendans zelf speelt een rol. Ik speel Jopie Doevendans. Hoe is dat? Moeilijk. Die man is niet te imiteren. Echt waar. Dat probeer ik ook niet. Ik probeer gewoon Doevendans neer te zetten. Joop Doevendans, wij hem vroeger allemaal een beetje kon. Ik ben de maat van Dickie van der Werf. We hebben het scootjesiel groot gemaakt. Sneek Promotion hebben we deen. Ja, wat hebben we hier niet deen in Sneek? Wat hebben wij niet groot gemaakt? Actie, ik niet hoor. Als Jopie Doevendans zelf. We hebben van alles eruit vreten. En wat hebben we wat beleefd, niet Joop? Wat hebben wij wat beleefd, of niet? Ja. Dan krijgen wij een fiets van de firma Loper. Oh, een fietspomp van de familie Loper. Dat zit voor ons ook wel, weet je, Joop. Vragen wat er meer in staat. Hoe liep het dat in jou spelen? Ik hem al zei, dat was een eer voor mij. Meer kan je toch niet zeggen. Het was een eer voor mij dat hij die rol speelt. Even voor de verlattings... Ik heb hier wat vrouwen krijgen, want we hebben hier in de meerderheid. Is het een mannenstik? Nou, dat is toch een hele grote man naar mij. En ze hebben het scootjesiel, het is weer mannen. Mannenongelegenheid. Die vrouwen die moesten dan maar afwinnen, bergen, winnen, lienen. En een grote bank krijgen en het eten wat kleren. Dus die mannen die moesten vrotten en wramen. En het is met de hutzielerij ook natuurlijk. Dus ik echt een mannenvrouw. Dus waardoor je een hele grote man mij. Ik denk dat 2 treden die het mij dat is man. Nou, we hebben zo'n 120 en meestal niet mij toch. Is het wel leuk? Met mannenkoor erbij. Is het wel leuk voor vrouwen om te zien? Heel leuk. Ja, toch ik vrouwen in mij? Ja, zeker. Maar nee, sowieso, het is heel leuk. Voor mij is niet net van toneel horen, is het echt mooi. En de horst van Skip is het prachtig, maar deze omgeving is echt heel bijzonder. Dus het is een hele mooie locatie.
Dit wie de K-route van Nijweken binnen wie dwaande met de Fries-Hindoestaanse Mierskip. Zij vieren 140 jaar immigratie. Heimwee naar Hudde Griep is een nij theaterstuk over de nostalgie van het thuisgevoel. En we hebben een peteer met Steve Vai. Ik heb hem verteld dat hij de beste gitarist is van dit moment. En hij werkt op dit stuk met het Noord-Nederlands Orkest. Dat Nijweken. Van nou bedankt voor het zien. En dan.